Na heel lang een cup gebruikt te hebben, ga ik nu een disk gebruiken. Het principe van een disk is vergelijkbaar met die van een cup. Kort uitleg hoe een cup werkt. Je brengt hem gevouwen in, draagt hem daar 12 uur, haalt hem er weer uit, spoelt hem even af en brengt hem dan weer in. Een cup houdt zichzelf op de plek door het vacuüm wat gecreëerd wordt, wat je dus ook moet verbreken voor je hem eruit haalt. En de disk blijft meer zitten door de grootte. De disk breng je gevouwen in, duwt hem steeds een stukje verder. Een disk haal je eruit door je vinger achter de rand te klemmen en hem zo eruit te trekken. Belangrijk bij het inbrengen van de disk is dat je niet gewoon recht omhoog erin doet, maar je moet hem juist een beetje schuin in doen, zodat je hem ook uiteindelijk achter je schaambod kan klemmen. Het glas is dus je vaginakanaal, maar dit is natuurlijk veel harder dan hoe het in het echt is. Hopelijk laat het wel een beetje visueel zien hoe het dan precies erin zit. Vergelijking dus met een cup. Ik had al wel eerder een disk gebruikt, maar nog nooit echt succesvol. Maar ik heb nu een iets kleiner formaat opgestuurd gekregen en ik ben heel benieuwd of dat het verschil gaat maken. Ik ben vandaag ongesteld geworden en ik heb hem ingebracht en dat ging goed. Ik heb hem extra hoog ook vastgeklemd achter mijn schaambod. Maar wat de vorige keren misging was eigenlijk dat de menstruatie overal zat, ook aan de onderkant. Dus ik had het idee dat hij nooit helemaal goed onder mijn baarmoedermond zat. Dus ik heb nu voor de zekerheid ook nog menstruatieondergoed als backup aan. Dus ik ben heel benieuwd over een paar uur of het allemaal goed is gegaan. Ik weet ook nog van de vorige keren dat ik het indoen echt een beetje voelde als proppen. Maar deze keer had ik dat niet zo. Ik denk omdat ik al ongesteld ben, waardoor dat een beetje als glijmiddel kon werken. Of misschien verwachtte ik deze keer dat het heel erg proppen was, dus viel het mee. In tegenstelling tot de vorige keer dat ik dat niet verwachtte en dus het juist tegenviel. Ik voel in ieder geval helemaal niks zitten. Dus ik ga gewoon werken. En vanavond zie ik dan wel of ik doorgelekt ben of niet. 12 uur later. Het goede nieuws is, ik ben niet doorgelekt. Met het afwegen zat er af en toe een klein beetje bloed bij. Maar dat is waarschijnlijk bloed wat al er zat toen ik de disk inbracht. Omdat ik hem indeed terwijl ik al ongesteld was. Het slechte nieuws, of nou ja, niet precies slecht nieuws I guess, was dat ik het eruit halen echt lastig vond. Het is wel gelukt, maar mijn hand zat wel echt weer flink onder de menstruatie. Wat ik lastig vind is om met een vinger hier achter te klimmen. En vooral omdat je vaginakanaal heel zacht is, buigt de disk ook gewoon mee. Dus je kan niet echt druk erop zetten. Uiteindelijk heb ik hem zo via deze manier dan eruit proberen te trekken. Maar daardoor zat ik echt diep in mijn vaginakanaal. En tiltte de disk ook een beetje zo naar beneden. Waardoor het er gewoon echt op mijn vinger uitliep. Het is maar bloed, het is niet zo erg. Je spoelt het er gewoon weer af. Maar met een cup heb ik dat echt nog nooit gehad. Ook druppelde het wat op de wc-bril. Ik bedoel, dat krijg je er ook wel weer af. Maar het is niet ideaal. Daarna heb ik hem weer afgespoeld en weer ingebracht. Dus we zien of ik morgenochtend hetzelfde probleem heb. Er zijn ook discs met steeltje of een soort uitneemlusje. En ik denk toch dat dat wel echt een verbetering is. Maar die zijn helaas nog niet in Nederland te koop. Goedemorgen. Ik heb lekker geslapen, ben niet doorgelekt. En ik heb speciaal voor jullie getest of je ook PIV-seks kan hebben met een disc in. Jup, nergens zat bloed. Vanochtend was het eruit halen eigenlijk weer precies hetzelfde als gisteren. Hij zat wel wat hoger dan de vorige keer. Maar met wat persen kreeg ik een binnenhandbereik. Ik vond het echt lastig om dus hier mijn vinger achter te krijgen. Waardoor ik weer hier zo erachter moest en hem eigenlijk dus open maakte. En het bloed op mijn vinger kantelde. Ik heb hem wel weer ingedaan. Nu iets minder hoog achter mijn schaambod geklemd. Misschien gaat dat het verschil maken. We zullen het vanavond zien. Er zat trouwens geen bloed aan de onderkant. Dus ik heb hem deze keer wel echt goed in. En ik ga ook nog even online zoeken naar tips hoe je hem dan beter eruit kan halen. Want ik ben vast niet de enige met dit probleem. Oké, zie je over 12 uur. 12 uur later. Niet doorgelekt. En het eruit halen ging nog steeds hetzelfde. Ik heb wel opgezocht of er tips zijn hoe je een disk er makkelijker uit kan halen. En er zijn 2 manieren. Eén is de achterhaken. En de ander is met 2 vingers. Maar beide manieren werkten bij mij niet heel goed. Bij mij lukt dit gewoon echt niet. Dus is de enige manier om hem aan deze kant te krijgen, waardoor het gewoon eruit lekt op mijn vinger. Dat de disk verder 100% lekvrij is echt amazing. Dus ik denk dat je gewoon dat eruit halen, dat je vinger een beetje vies wordt, voor lief moet nemen. Dus heb jij problemen met je cup, dat je lekkages blijft hebben, dan is een disk waarschijnlijk wat voor jou. Ik heb de disk weer ingedaan, maar ik verwacht niet dat het nog heel anders gaat worden dan wat ik nu al heb ervaren. Dus bedankt voor het kijken. Dit was het dan. En mocht je vragen hebben over cups, ga naar cupkiezer.nl. En voor vragen over discs, ga naar menstruatiedisc.nl. Klein beetje zielig maar.